Scheepsbouwer Dame in Gorinchem en Vlissingen wordt vervolgd voor een flinke lijst aantijgingen, waaronder omkoping. Er zouden hoge bedragen zijn betaald aan agenten. En in ruil daarvoor moesten zij schepen verkopen aan landen in Afrika, Azië en Zuid-Amerika. Dame zelf ontkent, straks meer daarover. En verder vandaag. Erkenning voor Zeeuws Medisch Centrum. En het regende flink vandaag. Goedenavond. Opvallend nieuws vanmorgen. De grootste Nederlandse scheepsbouwer, Dame Shipyards, wordt verdacht van omkoping, valsheid in geschriften, witwassen en het overtreden van sanctieregels. Er zou al 7 jaar onderzoek worden gedaan naar het bedrijf. De scheepsbouwer wordt door het OM vervolgd voor verschillende overtredingen. Ook worden huidige en voormalige leden van de directie vervolgd voor het leidinggeven hieraan. Het gaat om 2 losstaande strafrechtelijke onderzoeken. Het eerste onderzoek gaat om omkoping. Er zouden hoge bedragen zijn betaald aan agenten. En in ruil daarvoor moesten zij schepen verkopen aan landen in Afrika, Azië en ook Zuid-Amerika. Er zijn daarbij vermoedelijk veel valse documenten opgesteld om die betalingen te verhullen. Het tweede onderzoek gaat over het overtreden van sancties tegen Rusland. Het OM vermoedt dat een zending met civiele kranen niet volgens die sanctieregels is uitgevoerd. En daarmee zou het bedrijf in de afgelopen jaren tegen de regels in Rusland militair hebben versterkt. Dame is het niet eens met de beschuldigingen en zegt dat het OM geen haalbare zaak heeft. Het bedrijf verwacht een lange rechtsstrijd waarin het zich vol zal verweren. Naar verwachting start die rechtszaak in de tweede helft van dit jaar. Inwoners van Schouwen-Duiveland kunnen vanaf 1 mei subsidie aanvragen voor de aanschaf van een thuisbatterij. Hiermee kan zelf opgewekte stroom worden opgeslagen en op een later moment worden gebruikt. Inwoners kunnen tot maximaal €750 subsidie krijgen. Thuisbatterijen kunnen een oplossing zijn voor het overbelaste stroomnet. De gemeente Middelburg onderzoekt hoe inwoners denken over de terrassen en de horeca in de binnenstad. In een online enquête kunnen mensen aangeven of ze meer of minder terrassen willen en of de horeca misschien meer op 1 plek geconcentreerd zou moeten worden in plaats van verspreid door de hele stad. Het heeft Zijne Majesteit de Koning behaagd. Die woorden klonken vandaag 117 keer in onze provincie. Traditiegetrouw, de dag voor Koningsdag werden vandaag de lintjes uitgedeeld aan mensen die zich langere tijd hebben ingezet voor de maatschappij. Ik ben helemaal overrompeld. Zo zag het er ook uit toen u binnenstapte. Ja, nee, ik had helemaal niks. Ik wist niks. Ik wist echt niks. Ja, heel bijzonder natuurlijk. Ik was helemaal verrast. Hoe belangrijk is dat vrijwilligerswerk voor u? Ja, dat is eigenlijk een soort automatisme. Dus ja, je bent overal bij iedereen betrokken. Het geeft altijd een stukje voldoening. Ik was echt wel verrast. Ik had dus niet verwacht dat dat voor mij was. Ze hadden mij gezegd dat ik voor iemand anders moest komen, maar die is er niet en die heb ik ook niet gezien. Daarom dacht ik, dit klopt iets niet. Er werden dus heel wat smoesjes gebruikt om iedereen te verrassen. Vandaag kregen 117 Zeeuwen een lintje. 104 keer lid in de orde van Oranje Nassau, 12 keer ridder en zelfs 1 keer officier in de orde van Oranje Nassau. Mannen werden wat vaker in het zonnetje gezet dan vrouwen. En op deze onverwachte manier, als je dat dan zo mag worden, dan je wordt zo op deze manier verrast. Ja, ik was er helemaal perplex van. Het is nou een feestdag, hè? Ja. Dus dat moeten we vandaag wel gaan vieren. Het regende vandaag behoorlijk wat lintjes in de hele provincie. Een record is het niet, maar er werden behoorlijk wat mensen vandaag in het zonnetje gezet. En 1 Zeeuwse werd zelfs benoemd tot officier in de orde van Oranje Nassau. En dat gebeurde hier in het oude stadhuis van Middelburg. Ik ben helemaal echt perplex, wat ik niet zo vaak heb. Maar ik liep hier het stadhuis naar binnen en zag opeens zo'n beetje alle mensen die dierbaar voor me zijn. En dan krijg je zo'n speech en dan gaat iemand vertellen wat je allemaal hebt gedaan. Ik ben helemaal, eigenlijk zonder woorden. Als je wordt benoemd tot officier heb je vaak een landelijke of internationale betekenis. Barbara Ome heeft onder meer dit lintje gekregen voor haar verdiensten als hoogleraar sociologie van de mensenrechten. Ja,
u vroeg ook meteen naar uw man. Die moest even een knuffel. Al die mensen het ook gewoon geheim hebben gehouden. En allemaal opeens hier zijn. Sommigen wonen in hele andere hoeken van het land. Mijn nichtje uit Duitsland. Weet je, dat die hier opeens staan. Nee, heel ontroerend. Eén inwoner van de gemeente Veren heeft vandaag zijn lintje geweigerd. De lijst met mensen die hem allemaal wel wilden hebben vind je online in onze app en op omroepzeeland.nl. Gerard de Nooijer wordt trainer bij de jeugdvoetbalopleiding Zeeland, de JVOZ. Hij krijgt de leiding over het team met jeugdspelers onder de 14 jaar. De Nooijer gaat de functie combineren met zijn hoofdtrainerschap bij voetbalclub Hoek. Ruim 20 jaar geleden richtte Gerard de Nooijer de JVOZ op, samen met zijn broer Dennis en voetbaltrainer Dolf Rox. Voormalig burgemeester van Reimerswaal, José van Egmond, is benoemd tot waarnemend burgemeester van de gemeente Tiel. Van Egmond vertrok een maand geleden vrij plotseling als burgemeester van Reimerswaal. Ze vond het toen tijd om verder te kijken. Wat begon met 1 vestiging in Goes is uitgegroeid tot een landelijke keten van 8 gespecialiseerde hand- en polscentra. En de inspanningen voor hand- en polsaandoeningen zijn nu ook bekroond met een Europese erkenning. In het hand- en polscentrum komen dagelijks mensen met slijtage aan de hand, amputaties, polsklachten of bijvoorbeeld handletsel. Zo ook Peter Goudappel uit Kortgene. Ik heb met mijn hand in cirkels aangezeten. En al snel werd duidelijk dat het foute boel was. Bij meneer betrof het een breuk in de top, een peesletsel van de middelvinger, een amputatie van de ringvinger en een huidverwonding van de pink. Dus hij heeft eigenlijk zo in zijn hand gezaagd. De amputatie van de 4e vinger gaat eigenlijk heel netjes, hij ziet er rustig uit. Door de plastisch chirurg in het ziekenhuis werd Goudappel doorverwezen naar het hand- en polscentrum in Goes. Dat is een veel voorkomende werkwijze, want het centrum heeft specialisten in huis die het ziekenhuis niet heeft. Een revalidatiearts en een fysiotherapeut en een ergotherapeut, handtherapeut, psycholoog, maatschappelijk werk, technicus voor spalken. Zo'n team is er in een ziekenhuis niet aanwezig. En dus verwijst het ziekenhuis door. Juist omdat we veel weten over heel weinig. En daardoor heel specifiek de behandeling kunnen vormgeven. Zo'n zelfstandig hand- en polscentrum is uniek in Nederland. Het ontstond ook precies om die reden 15 jaar geleden. Er was geen specialistisch centrum voor handen en polsen, terwijl die onderdelen wel bepalen hoe ons dagelijks leven eruit ziet. Stel maar voor wat je allemaal met een hand kan doen. Krachtige dingen, maar ook hele fijne dingen. Piano spelen of een gewicht optillen. Dat moet allemaal door datzelfde instrument gebeuren. En als er dan iets stuk gaat, dan zijn de gevolgen ook heel erg groot. Stel je maar voor, als je een pols breekt, wat je allemaal niet kan. Douchen, eten, je aankleden, dat is allemaal gestoord. Dus wat mij betreft zou ik liever iets aan mijn enkel hebben en mijn voet dan aan mijn hand. Van de Europese Vereniging van Revalidatieartsen heeft het centrum als eerste in Nederland een certificaat gekregen, waarmee het geaccrediteerd wordt als instituut, dus als betrouwbaar wordt gezien. Dus dat is een unicum en een primeur. Dat certificaat heeft ook daadwerkelijk nut. Dat we aan de mensen ook kunnen laten zien dat onze behandeling voldoet aan alle eisen die daaraan gesteld mogen worden. En daar is natuurlijk nog wel eens twijfel over, dat zorgverzekeraars zeggen van nou, is dat allemaal nodig en hoe goed is het nu eigenlijk? Dus van een onafhankelijke organisatie hebben wij nu te horen gekregen in zekere zin dat wij voldoen aan alle eisen die daaraan gesteld kunnen worden. Meneer Goudappel kan dus met een gerust hart zijn hand overlaten aan het centrum. Ik moet nu gaan oefenen en de spalk mag een paar keer op de dag eraf. En dan moet ik gaan oefenen om de zenuw in dit stompje weer meer kracht te geven. En wanneer kunt u weer gaan cirkelzagen? Voorlopig nog even niet, wacht ik nog even mee. We begonnen deze vrijdag met veel bewolking, maar uiteindelijk werd het overal vrij zonnig, droog ook en aangename temperaturen waren er tussen de 14 en de 17 graden. Het weer voor Koningsdag ziet er goed uit met de zonnige periode, het is dan ook overal droog. En vanaf zondag volgen een aantal dagen met volop zonneschijn, droog weer en dagelijks oplopende temperaturen, tot zelfs een zomerse 25 graden op de woensdag. Met die zonnige berichten eindigen we deze Zeeland Nu voor vandaag. Het laatste Zeeuwse nieuws vindt u natuurlijk altijd online in onze app en ook op omroepzeeland.nl. Ik wens u nog een heel mooie vrijdag en graag tot morgen.